Welkom bij het menu van de chef. Mijn naam is Leo de Ree van Brasserie De Koper en Kees. Ik neem jullie in 10 filmpjes mee in mijn keuken in om jullie verschillende gerechten te laten zien. We gaan aan de slag met gerookte zalm, we gaan aan de slag met een lekker oestertje, we gaan een steekte taartje maken, we gaan vegetarisch maken, we gaan een dessertje maken. Ik geef jullie bruikbare tips die jullie kunnen gaan toepassen in jullie eigen keuken. Vandaag gaan we aan de slag met een amuse wat bij ons op de kaart staat. Oester van het Big Green Egg. Daarvoor hebben we nodig een oester, in dit geval een wadoester. Dus een wilde oester, geraapt op de Waddenzee. We hebben zoetzure komkommetjes, een klein beetje miso en we hebben een sesamcreme gemaakt. We beginnen met het openmaken van een oester. Daarvoor hebben we nodig een theedoek, een oestermes en een oester. Een oester heeft altijd een bolle onderkant en een platte bovenkant. Het openmaken van een oester doen we met een punter oestermes die we in de schel van een oester zetten. De oester heeft, ongeacht welke soort je hebt, altijd een puntje waarin je je mes kunt zetten. Vervolgens zet je je mes erin en er zit op 1/4 zit een sluitspier. Die moet je doorsnijden. Als je een oester gaat openmaken, pak een theedoek, vouw hem dubbel en leg hem in je theedoek, zodat hij stevig op je werkbank staat. Zet je oestermes in de oester en wrik heel voorzichtig het mes ertussen. Als het mes stevig staat, dan kantel je het mes en dan hoor je een klikje. Vervolgens ga je met je mes langs de bovenkant van de schelp en snij je de sluitspier door. Dan kun je het dekseltje eraf pakken. Nu is de oester open. Aan de andere kant zit de sluitspier ook nog vast. Dus met de scherpe kant van je oestermes snij je die sluitspier door. Je controleert op gruis en op overige oneffenheden en het overtollige zeewater giet je af. Zo. Nu leggen wij in deze oester een klein beetje miso. Miso is een pasta van gefermenteerde sojabonen, wat heel veel in de Aziatische wereld gebruikt. En die oester leggen we nu op de barbecue, die ongeveer 200 graden is. De barbecue is ruim 200 graden, dus we leggen hem lekker op het rooster. We sluiten het deksel en na een minuut halen we hem eraf. We halen nu de oester van de Green Egg. Let op, de schelp is heet. Nu gaan we de oester een mooi gerechtje van maken, of een mooi hapje van maken. We leggen de oester in het ijs. Ik heb hier een sesamcreme. Die wordt op dezelfde manier gemaakt zoals de vat au vin crème. Maar in plaats van vat au vin olie gebruiken we nu sesamolie. We doen een klein dotje in de oester. Die miso maakt hem een beetje oosters. Een paar zoetzure komkommetjes als tegenhanger van het zoute miso. Voor de liefhebbers, limoentje uitknijpen voordat je hem opeet. En ik heb hier oesterblad. Oesterblad, oftewel borage, groeit onder andere langs de kant van de zee. Neemt het de ziltigheid mee en dat proef je terug in het plantje. Eet smakelijk en graag tot ziens bij Brasserie De Koper en Kees.